Meneer Van Eek, welkom. Deze afspraak staat voor het afhandelen van het nalatenschap van professor Conley. U bent de enige erfgenaam van de professor. Simon, our old friend. Welkom op de company party. Ja. Gadverdamme, er zit iets van een pop in. You remember the machine, right? Oh nee, oh. It needs a little maintenance. Attention. Please leave the building using the emergency exits as indicated. This is Rick. And this is Timo. Two filmmakers and brothers. They love working on creative projects like The Nightmare Parlor, a series in which they turn real nightmares from their subscribers into short, scary films. They also write scary stories and make uniquely strange shorts. While working on these creative projects, they always try to have a little fun. Let's do it again. Yeah. Let's do it. It's not gonna stay on, is it? I actually graduated from film school. Hello, everybody says hi. I don't think it's open, man. It's 9:30. We're doing a stare-off. We started really early, okay? I almost chipped my tooth. Okay, you win. You wanted to throw with the act. I wanted to throw the egg, not crack it. Frikandellen. Typical Dutch snack. Frikandellen, special. Yes, yes. I'm going to fall down, The day just got a little more interesting. and then I'm going to drive off. So you were supposed to be inside the balloon, right? I'm so done with the shoot, man. I'm going home. But there is one project in the vast expanse of this channel's universe that they started back in the day, over 100 videos ago, that remains unfinished. Until now. This project, so dear to their hearts, is now ready to emerge in its full glory. This isn't just a story, it's an alternate reality that has been meticulously woven. Get ready for a deep dive into a strange universe where everything is possible. A deep dive that will lead you through an alternate reality experience more than 5 years in the making. Get ready for the Bequest. Professor Conley was always fascinated by the fabric of reality and the secrets of the universe. His early career was marked by groundbreaking discoveries, earning him accolades the world over. 2001, a personal tragedy, the loss of his beloved wife in a car bomb, deeply affected him. It shifted his focus to the more esoteric aspects of physics. His research, once celebrated, became more and more fringe as he delved deeper and deeper into the unknown. In the shadowed corridors of academia, Professor Conley breaches the unseen veil of reality. A simple pill, a flickering screen, a note of a beautiful melody, each a portal to realms currently unseen, journeys in which the fabric of existence could be bent to the will of a company. As the veil thins, as the lines between worlds blur, what will lie beyond? A tapestry of wonders or a labyrinth of lies? Hey lieve mensen. This is Simon, a Dutch YouTuber specializing in analytical video reviews of TV shows. Shows like The Mole and The Traitors. He analyzes the program, the candidates, the hints. He also makes parodies, music, and sketches. Iets gemist op de televisie en mist beslist wat voor je hele visie. Dan kijk je online zondagochtend naar Siem om alle hints en theorieën te zien. A mind ignited by curiosity and wonder, just like his Uncle Conley. Just weeks after this video came out, Simon will become the main character of this alternate reality game, a journey that will lead him across the country. From a uniquely long table in an office on the 4th floor of a tall building in the north, all the way to the hidden, deep, dark caves in the south. The company, once the subject of their shared intrigue, now shrouded in a haze of obscurity, subtly faded from memory, just like the many souls who now appear as mere echoes in a vast realm of possibilities. Conley pursued the assistance he urgently required amidst these faint reverberations.
Yet it had been fruitless. Until now. In the stillness of the morning of October the 1st, one message falls through. We find Simon poised on the brink of a journey into the unknown. Before Siem can fulfill his destiny, he will have to remember it first. At the moment of this recording, Simon has no idea what is about to happen. Het moment is aangebroken. Spannende muziek. Beste erfgenamen. Mijn naam is Simon Heen. Ik ben de executeur van het testament van uw oom, professor Conley. Zoals bij een aantal van mijn cliënten treedt ook bij de heer Conley het testament in werking op het moment dat de professor 2 maanden niet heeft ingecheckt en niet van zich heeft laten horen. Omdat ik helaas tot op heden nog geen teken van leven heb ontvangen, treedt bij deze het testament in werking. Daarom vraag ik u graag telefonisch een afspraak te maken, zodat ik het een en ander persoonlijk toe kan lichten, om te tekenen en om u het deel van de erfenis te overhandigen dat u toekomt. Nou zie ik hier rechtsboven een afzender staan met een telefoonnummer uit Leeuwarden. Dus ik denk dat ik straks gewoon dat telefoonnummer moet gaan bellen en dan meer informatie krijg over dit. The letter has found Siem well, and is informing him that he will be receiving a heritage from his mysterious uncle. But that is not the only peculiar thing here. Did you manage to catch the stamp? That was on the envelope? That looks a lot like a logo we have seen before. Around 3.7 million videos are uploaded to YouTube every day. On June 7th, 2019, between those roughly 300,000 hours, a mysterious video appeared. We hear the typical sound of film being guided through the projector, passing the lamp, generating an image. A pill falls from a great height into a small glass, and the guy eats the pill while staring at the images on the screen. He eats another pill, and another. Images flash before his eyes and he seems to be in a trance. Shots are cut faster and faster until the man is gone, vanished in thin air. It's the first of 7 videos on a playlist called The Whole Truth. All of these videos reveal an important part of the story that is about to unfold. So if you want the full experience, consider watching these 7 videos first. The total watch time is only 25 minutes, and trust me if I say, it's worth it. To get in the mood and to get a chance to look at the individual puzzle pieces as they are, before we reassemble them and reveal the big picture. If you'd like, the link to the Whole Truth playlist is in the description of this video. Have you seen them? Great. Then you know now that there is something very, very strange going on in this alternate reality. With this video, it's time to end the playlist and do its name justice. It's time for the whole truth. Simon lets the letter rest for a night and musters up the courage to call the number and make an appointment the very next day. Een hele goede morgen, ik ben nog een beetje moe, ik ben net wakker. Het is inmiddels maandagochtend, 2 oktober en we gaan het telefoonnummer bellen wat hieronder staat. Ik ben een beetje zenuwachtig, ik heb geen idee wat ik kan verwachten. Bedankt dat u belt met Siem notariaat. Door de verhuizing kan het zijn dat wij u wat langzamer te woord staan dan u van ons gewend bent. Onze excuses voor het ongemak. Echt zo'n Dit liftmuziek. telefoongesprek kan worden opgenomen voor kwaliteitsdoeleinden. Blijf aan de lijn, dan staan we u zo spoedig mogelijk te woord. Siem notariaat, Mark. Hoi, goedemorgen met Simon. Goedemorgen. Goedemorgen, ik zou u terugbellen zodat we het een en ander konden kortsluiten over een erfenis. Kan dat kloppen? Dat klopt, ja, dan bent u aan het juiste adres. Ik ga even de gegevens erbij pakken. Wat was uw volledige naam? Simon van Eek. Erfenisafspraken plannen we normaal in op de woensdag. Ja. Even kijken. Dat zou zijn de woensdag aanstaan. We hebben eigenlijk nog 1 plekje, dus dat is om 1:15. Ja, dus dat is woensdag, dat is overmorgen
oktober 1:15. Dat komt uit voor u? Woensdag 4 oktober 1:15. Correct. Bij Heen Notariaat in Leeuwarden. Siem received the letter, called the number, and made an appointment with Heen Notary. Ja, we zijn op weg naar Leeuwarden. Het is echt een tandtoelange rit. Het is echt meer dan 2 uur. Kijk, daar is het hoor, daar is het. Leeuwarden, Ljouwert, we zijn bijna bij Leeuwarden! Leeuwarden! Woe! 48 minuten. Oh, nog 48 minuten! Woe! Heen Notariaat met Mark. Ja, goedemiddag met Simon. Ik sta hier voor het gebouw. Ietsje te vroeg? Super. Nee, is niet te vroeg. Ze zijn nog eventjes aan het afronden hier. U mag het gebouw in bij de lift. Naast de lift staat een tafeltje met rode stoeltjes. Als u daar even plaats wil nemen, komt mijn collega u zo halen. Oké, helemaal goed. Oké, tot zo. Oké, tot zo. Meneer Van Eek. Ja. Welkom. Dankjewel, fijn dat ik mocht komen. Ja, kon iets vinden? Ja, het was even zoeken, maar we hebben het gevonden. Deze afspraak staat voor het afhandelen van het nalatenschap van professor Conley. U bent de enige erfgenaam van de professor. Ik zou graag eerst even wat gegevens met u controleren. Legitimatie bij zich? Ja, eerlijk waar. Ja, ik ben wel naar de kapper geweest, dus het is ietsje korter. Oude foto. Nou, ik heb wel raardere dingen gezien. Dat geloof ik. Ja. Voor het nalatenschap van de professor moet u een contract tekenen. Een contract van ontvangst van nalatenschap. En die heb ik hier. Ja, helemaal goed. Dankjewel. Goed, nou het geldbedrag met aftrek van de notariële kosten en erfbelasting zit in deze envelop. Die is voor u. Dan is de akte daarmee afgerond. Top, dankjewel alsjeblieft. Normaal zijn we dan klaar, maar in dit geval heeft professor Conley mij gevraagd om je nog iets anders te overhandigen. Oké. Dat is dit koffertje. Het is vrij ongebruikelijk. Geloof ik. Binnenkort op vakantie en ik had helemaal geen goede koffer. Dankjewel. Goh, zo'n zwaar koffertje ook nog. Oh, maar er zit ook een slotje op. Oh, dus ik kan hem ook überhaupt niet gebruiken. Ik kan hem niet open. Dan is dat daarmee afgerond. Ik wil je bedanken voor je komst. Drink nog even water. En dan nog verder. Tot ziens. Zware koffer. Wat zeg ik dan? Straks even deze envelop openen. Want dan gaat het
gebeurde dan? Zo'n grote tafel. Ik zag hem bijna niet en dan komt dit dat mannetje aanlopen en weer terug. Siem is not exactly sure of what just happened. A week ago, he received a mysterious letter. And after this appointment, he walks away with a briefcase and a closed envelope. It is up to him to figure out what he has to do next. Ik heb echt geen idee wat er net allemaal gebeurd is. Ik kon mijn lach echt niet inhouden, want het was zo'n grote tafel voor 2 personen. En die man moest de hele tijd dat stuk heen en weer lopen. En ik vond hem ook een beetje eng, moet ik heel eerlijk zeggen. Ik vond het een beetje een enge man. Maar goed, ik heb dus deze envelop gekregen. En deze koffer, het is echt een hele zware koffer. En er zit dus iets van een slot op. Dus ik denk dat we ergens een code moeten gaan achterhalen om die koffer te openen. Let's first take a look at the envelope. Inside the envelope is a little bit of money. Siem will need this money to travel across the country to get to different places that are important for this quest. But the most important part of this envelope is not what is inside. It's what's written on the front. Keen Notary, beneficiary Simon van Eek. Case number 1NL_0SC#8. We have a case, and we need a number. Case number 108. Filling in this number will unlock the briefcase. Gadverdamme, er zit iets van een pop in. Nee, doe dit. Oké, ik heb een map, de experiments van Dr. Con. En het ziet er ook heel creepy uit. Er zit een bak in, met een iets moeilijker slot. Een fucking enge clownspol in. En die maakt muziekje, dat hoorde ik. Wat een geluidje. Oké, ik heb een pasje. Dit is een logo met een vingerafdruk. Dus dit pasje moet ik waarschijnlijk ergens gebruiken om een keer naar binnen te gaan. Nee, wat is dit? Oké, een heel oud boek. Maar moet je even kijken. Wat is dit? Dit zijn allemaal aantekeningen of zo. En er zijn dingen uitgescheurd. Er zitten foto's in. Oké, dit moet waarschijnlijk allemaal bij elkaar blijven. Want ik ga... nog een foto. Hier is weer wat uitgescheurd. Foto. Een doosje dat vergrendeld zit. Met een sleutel. Het eerste wat ik zie is deze foto. Oké, het enge vind ik dat deze guy op mij leek van vroeger. Nee joh. Ik krijg gewoon alleen al hoofdpijn van hier naar te kijken. Een R, dus er staan letters op. Maar als je goed kijkt zitten er ook stipjes. De zijkant van de blaadjes. Zie je dat? Gefeliciteerd Anna. The briefcase that Siem received at Heen Notary is packed with a lot of different things. Siem takes out the items one by one and tries to discover their meaning. All of them are important to Dr. Conley, to the heritage, and to the story that is about to unfold. Let's take a look at all these items individually. The first item that seems to startle Siem is a wooden clown doll. On the bottom is written, "Happy Birthday, Anna." The second item is a glass jar filled with smaller glass jars and strips of film. This item is locked with a big 4-number combination lock. Then there are 4 pictures. Siem doesn't seem to recognize them, but he notices that the boy in the pictures look a lot like him from when he was younger. A smaller metal box is also revealed when he opens the briefcase. Some sort of company card is found. There is also a mysterious old book. The pages are wrinkled and yellow, and there is some sort of strange symbol on the cover. And finally, there is a case file, titled The Experiments by Dr. Conley. What kind of information does this file hold? But before looking into the file, Siem first discovers something about the mysterious book. Ik denk dat ik iets heb. Er staan dus op sommige pagina's staat dus een reeks van 1 tot 12 en dan is 1 cijfertje is zwart gemaakt. Ik dacht eerst, dat is misschien de code. Zo makkelijk is het natuurlijk niet. Ik denk dat we die op volgorde moeten zetten. En dan weten we dus welke pagina's op welke volgorde. Op die pagina's staat een soort routebeschrijving. En op sommige pagina's staan foto's met een bepaald teken. En op sommige pagina's staat ook weer een teken. Bijvoorbeeld hier, daar kunnen we zo'n foto op leggen. Kunnen we dus een locatie gaan zoeken. We gaan gewoon schat zoeken.
En ik heb altijd al een schat willen vinden in mijn leven. Ik wilde vroeger piraat worden. Anna. Er is echt iets met Anna. There is something going on with Anna. To discover the secret behind this name, we first have to dig deeper. Maybe the case file can provide us with more information. Looking at its appearance, we can see that the case file has been through a lot. If we take a closer look at the label that's on the file, we see the experiments. Case file 820_JHG3113. Dr. Conley. And again, there is that mysterious logo we have seen before. Inside the file, there are 25 sheets of paper. The paper is old and wrinkled and is starting to turn yellow. Corners are torn off, and there are even holes in some of the papers. There is a lot of text on these pages, but for some reason, almost everything is censored. This file must be very secret. However, when we take a closer look, some of the pages seem to reveal some of their secrets. Some of the papers have a single letter uncensored. All of the pages have a black dot on the right side of the paper. We hebben dit mapje, de experiments case file van Dr. Conley. Nu heb ik ze allemaal op volgorde gelegd. Van stipjes. Kijk, zo kan je het een beetje zien. Op volgorde van stipjes. When you follow the black dots and put them in order to create one straight line, you have put the document back in its original order. Shifting through the document now and looking at the uncensored letters may give us an interesting message. En als je dan de letters gaat bekijken, dan staat er verraad 3680. Siem has shifted through the document and found the secret message. Treason 3680. Siem also remembers the glass jar with the combination lock needing 4 digits. Kijk eens aan. Een sleuteltje. Er zit er een sleuteltje in en we hebben nog een kistje die dicht zit. Oh nee, van deze fucking creepy filmrolletjes. Nee, nog een sleutel. Hoezo nog een sleutel? We hebben hier een hele lading aan. Oh my god, allemaal foto's met weer van die symbooltjes die we dus in het boekje op de juiste plekken moeten gaan leggen. Siem has opened the glass jar and takes out the items one by one. There are 3 smaller glass jars, 2 holding a key, and 1 with a piece of film. There are also old Polaroid pictures, complete with strange symbols. And finally, a voice recorder. Siem decides to investigate the voice recorder first. Oh, hij gaat aan. Welkom. Siem powers on the voice recorder and is greeted with a welcome message. After that, the name of a file appears. Siem plugs in his headphones and listens to the file. When that file is finished, another one starts playing. The voice recorder holds 8 files in total. Each one of them is important to figuring out the full story. Het lijkt erop dat we toch iets verder komen zijn. Ietsjes verder. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Anna, happy birthday to you. Gefeliciteerd van je papa, lieverd. Ach, mijn lieve Anna, wat ben je toch snel gegroeid. Wat gaat het allemaal snel. Zoveel dagen, zoveel levens, zoveel mogelijkheden. Throughout this journey, you will see the voice recorder pop up a few times when it can give us some important information, accompanied by the name of the file that is playing. Ik wist niet dat ze thuis was, anders had ik het natuurlijk nooit gedaan. Maar dan nog, het is en blijft mijn schuld. Ik vraag me ook af, lieve Anna, waar hij is gebleven. Hij was sneller weg dan al die anderen. We hadden de tweede pil nog niet eens losgelaten in het glas. Hij was al weg. De meest fascinerende afdruk ook. In het schilderij. Geen hand. When listening to the recordings for the first time, Siem is not exactly sure what they are for. They sound like snippets from a voice diary.
possibly from his uncle, Professor Conley. Oh nee, oh, ik heb helemaal kippenvel. If Siem still doesn't recognize any of this, how come he has a strong reaction when he hears the sound of the clown in the Happy Birthday Anna file? Is there some suppressed memory linked to that sound? To the professor? Just like the pictures he saw earlier, that don't spark a memory, but look a lot like him. We hebben dus deze clown ook, waar dus op staat gefeliciteerd Anna. En we hoorden net op dit dingetje dat Anna jarig was. En dat is dus op 10 oktober. Dus ik denk dat wij over 5 dagen ergens moeten zijn en dat wij daar deze foto's voor nodig hebben. Maar we hebben dus ook nog die 2 sleuteltjes. Die niet. Andere proberen. Hij gaat ook. Ik had echt niet verwacht. Nog meer foto's. Ook dit potje, wat ook dicht zit. Maar we hebben nog een sleuteltje, dus deze gaan we ook weer openen. Ja. What the fuck. Nog een sleutel. Misschien voor de schat, ik weet het niet. Nog een sleutel. En een heel eng briefje. Siem is making great progress. He used the key from the glass jar to open the metal box. Inside the metal box were 2 more Polaroid pictures. The one on the right is the first one that shows something different than just a nature scene. There appears to be some sort of road with a sign next to it that says Anna's Hove, an important clue to where the next part of this game will commence. Inside the metal box is also one more glass jar. The lock on this glass jar can be opened with the key he found earlier. Alleen op de juiste datum, plaats en tijd. Als het goed is, weet je nu naar welk startpunt deze puzzel je leidt. Ga op zoek, zoals die lieve Anna deed. Volg de aanwijzingen langs wegen, bomen en struiken. Eenmaal daar dien je direct de sleutel te gebruiken om het tweede deel van de schatzoektocht en zo de echte schat te ontluiken. The final puzzle piece that Simon has to unravel before he's ready for the next chapter is hidden inside the book. The pages of the book are stained and have turned yellow over time. Strange and seemingly random drawings are scattered throughout the book. Bones, hands, a clock. They almost seem to represent some sort of ritual. On some pages, a square is drawn with a symbol in the middle. These symbols correspond with the symbols on the Polaroid photos Siem found, scattered throughout the briefcase. Sorting through the book and looking at the symbols found on the Polaroid photos, Siem can figure out which Polaroids belong to which page. Placing the Polaroids on the right pages will complete some of the drawn images in the book. Other Polaroid pictures represent a landmark or a certain turn in the road. On one of the final drawings, a red cross can be seen, drawn on the ground. And as we know, X marks the spot. Ik heb hier het mysterieuze boekje. En we hebben hier 12 van deze enge foto's van in het donker, in natuur met bomen, planten, een hekje. Dit is de meest bijzondere, vind ik, Anna's hoeve. Nou, Anna komt ons natuurlijk vrij bekend voor. En we denken dat we daarheen moeten op haar verjaardag, 10 oktober. Dit soort pagina's gaan we bij elkaar zoeken, waar dus een getalletje op staat en plek om een foto op te plakken. En ik ga nu dus de juiste foto's bij de juiste symbooltjes ga ik allemaal plakken. Dit is het! Dit is de routebeschrijving naar de schat. Hier ligt gewoon een schatkaart, of nee ja, kaart. Het is meer een stapsgewijs programma wat ik moet gaan lopen. We beginnen bij Anna's hoeve, een busstop. Dan moeten we over een weggetje heen. Moeten we hier een weggetje lopen, zo, door dit weggetje. Daar moeten we ergens een hoekje om bij een heel eng donker stukje. Nou, ik wens ons heel veel succes.
We zijn er, we zijn in Hilversum en we gaan nu op zoek naar Anna's hoeve. Daar is de bushalte, 109. Daar zijn we dan. Anna haar plekje. Anna haar hoeve. Je zou haar moeten zien. Ze rent voor me uit. Springend, lachend, draaiend. We hebben nu weer een afslagje. Die stippen komen overeen. 2 grote stippen en dat bordje. Wij lopen nu zo, dus we moeten die kant op volgens mij. Ze heeft bijna de geheime plattegrondplek gevonden. Die zal haar naar de schat leiden. Het zijn sowieso deze palen, dat kan niet missen. Haar papa kan er over een aantal jaar niet meer bijbenen hoor. De schat. Tja. Rechtdoor oversteken. Ik zie nog iets van een stukje weg. Kijk, deze paal. Dat is deze. Dus we moeten recht op dat bosje af. Tja. Benieuwd. Hoeveel jaar nog? Hoeveel testen? Hoeveel mogelijkheden? Hoe lang ze nog gelooft dat dit hier, deze natuur, alleen maar op haar verjaardag bestaat. Hoe lang ze nog gelooft dat het na en voor haar verjaardag, na en voor 10 uur, niets is dan alleen maar leegte. Eindeloze leegte. Anna zou dit maar allemaal gezocht moeten hebben. Die 2 schuine bomen, dat is sowieso dit. We zijn nu een klein beetje verdwaald. We zijn voorbij de bomen en we weten niet zeker of we nou daarheen moeten of daarheen moeten. Dus dat is een kleine uitdaging. We gaan nu die kant proberen en als we dan niks tegenkomen, ja, dan lopen we weer terug en gaan we die kant op. Deze. Ja, dit moet hem nog zijn. Ja, deze blaadjes. Dat ding. Oh nee. Oh nee. Oh. Wat is dit, joh? Heb jij enig idee wat dit is? We hebben nu dus deze schatkaart, want we hebben nog niet genoeg schat gezocht. We gaan nu terug daarheen. Jullie moeten helemaal die kant op en we gaan op zoek naar iets van een bruggetje, dit bruggetje. Want daar is het rode kruisje. En wat betekent een rood kruisje? Een schat. Dus daar gaan we heen. Ik ben niet gemaakt voor de wildernis. Dat merk ik wel. Ik wou ooit meedoen aan de expeditie Robinson. Ik denk niet dat ik dat zou overleven eigenlijk. Bij nader inzien. We staan nu onder de brug. Hier zou ergens de schat moeten liggen.
Als dit het niet is, is het bijzonder dat het hier ligt. Ja, dit is zo mooi. Wat is dit? Oh jee. Iets van een SSD-schijf waar van alles op staat. Simon opens the vault. He finds a hard disk and an old letter. Gefeliciteerd, Siem. Je hebt mijn echte erfenis gevonden. Eigenlijk had ik ook niet anders van je verwacht. Je was altijd al enthousiast. En dankjewel, oom. Weet je nog dat jij vroeger piraat wilde worden? Dat het je gaaf leek om een echte schat te vinden? Nou, bij deze. Als we vroeger in het lab aan een nieuwe testopstelling begonnen, denk ik, wilde jij het altijd meteen goed doen. Ik bewonder je analytisch vermogen en heb geen twijfel dat je jouw bijzondere vaardigheden in het dagelijks leven nog altijd kan gebruiken. De koffer die je bij de notaris meekreeg was slechts een eerste stap. Een eerste test om te kijken of hij in goede handen terecht kwam. De inhoud van deze kluis is de echte erfenis. Nu je deze gevonden hebt, heb ik er alle vertrouwen in dat je aan mijn kant staat en we ons samen kunnen verzetten tegen de kwaadaardige kracht die de wereld en het leven, zoals wij dat kennen, in gevaar willen brengen. Siem, ik reken op. What the fuck? Oké, dus de professor die heeft mij op de proef gesteld en die wil dat ik hem kom helpen tegen de kwaadaardige krachten die de wereld en het leven in gevaar willen brengen. Dus de professor is helemaal niet dood. Veel te verwerken. Siem took the hard disk home and plugged it into his computer. Among the folders and files, Siem finds a letter that's addressed to him. Before exploring any further, he decides to read this letter. Mijn liefste Siem, in de zwoele schaduwen van de nazomer, waar gedachten worden gestreeld door de zachte vingers van weleer, typ ik deze brief aan jou. Terwijl ik, wanneer je dit leest, waarschijnlijk het stoffelijke rijk heb verlaten. Is hij wel dood? Voorafgaand aan mijn overhaaste uittocht uit het heiligdom van de compagnie, wat nogal onhoffelijk werd afgedwongen, heb ik namelijk een backup gemaakt van de persoonlijke bestanden op mijn werkcomputer. Ik heb altijd vertrouwen in jou gehad. Ik wist dat jij zou doorzien dat de envelop en de koffer die op je pad zouden komen slechts kiezelstenen waren. Het flagrante geldspook lijkt clandestien zijn verraderlijke strengen door het weefsel van onze instelling te hebben geweven. Is het met een thesaurus gemaakt of zo? Dan, wanneer al onze hemellichamen in een prachtige kosmische dans op één lijn geraken, en alleen dan wordt het rijk tussen de werelden grijpbaar. Zorg dat je weet waar je moet zijn. Juiste plaats, juiste datum, juiste tijd. Laat je niet afleiden door het logo van de company. Dit is enkel zichtbaar omdat het een systeem is van dit handelshuis. Zorg dat je mijn pas meeneemt om binnen te geraken. Ja, want we hebben die ene pas nog met die vingerafdruk. Dus we moeten ergens naar binnen op de juiste plaats, juiste datum, juiste tijd. Ik hoop je snel, als het ons gegeven is, nog 1 keer te mogen zien, voordat de sluiers van de eeuwigheid mij zullen omhelzen. Dag lieve Siem, het gaat je goed. Wat is dit? En leeft hij nou nog? Is hij dood? Ik weet het niet. The hard disk Siem found, titled Easy Data Backup, holds 6 folders, named Desktop, Hatch, Education, Email Ripper, Photos, and a file called Place, Date, Time. In the Education folder, we find a PowerPoint presentation explaining Einstein's theory about gravity. In the PowerPoint, we find some interesting statements about bending space and time, black holes, and a statement that in our world, gravity works a little different. In the Email Ripper folder, we find some corrupt files. New in this version, Uninstall, and Update Email Ripper. But we also find another folder called Output. In this folder, we find another folder called Outlook, and in this folder, 4 email chains can be viewed. One of the emails is from Dr. Conley to the facility team, bringing their attention to the fact that the kitchen sink is clogged, causing inconvenience to all users.
Dennis from Delbourne is working on a project in science class and has to ask for help from someone in the field. Professor Conley politely answers the question about how gravity pulls things, even from really far away. He also mentions that he's giving a presentation at a school soon and that he can send Dennis the recorded footage if he's interested. The third one is titled, I'm Sorry I Have Been Bad and the Adventures of the Lost Ether Male. Reply. It's a whimsical conversation between Conley and someone named Jenna about a surprise sandwich found in a bag. In the folder, we find another email conversation between Jen and Conley. Conley talks about ethics and corporate behavior. He seems to be referencing some conversation Jen and he had in the past. Apparently, there's something bad going on inside the company. The thoughts about this conversation and what to do with it are keeping Conley up at night. When responding, Jen extends her sincere apologies for the delay. In response, she informs Conley that unforeseen circumstances led to a disruption in their usual communication timelines. She adds that she regrets any inconvenience this has caused. She finishes by saying that if Conley is still interested in proceeding with the action, he should confirm at his earliest convenience. What are these two up to? What's going on with the company, and what actions are they trying to take? In his response, Conley kindly requests Jen to proceed with the action at Base World. He goes on to explain that Jen is the only individual with access on site, and her assistance is crucial to ensuring the task is completed as required. Furthermore, he mentions that the network can be reached fully this October. He asks Jen to let him know if she encounters any issues or if she requires any further assistance. Conley greatly appreciates her support and ends the email by saying, "Remember, confirmation is when contact ceases." Conley thanks Jen for her help and wishes her all the best in her future. Instead of an answer from Jen, Conley receives a message from itcomp.com explaining that this email could not be delivered. A text document in the Hatch folder explains, "These are not my files. I simply downloaded the files that are on the digital hatch on the server at this moment." A message from Dr. Conley, most likely. There is a PDF with the menu from the company's cafeteria, a flyer announcing a moped tour, and finally, a zip file called Vex Noir 2. Trying to open this zip file will prompt a pop-up window asking for a password that is nowhere to be found on the hard disk. At this point, Siem has been looking through the files for a few hours trying to figure out what it all means, looking for a breakthrough. Later that day, when the sun already started to set, he was getting close. Ik zie hier een kladblokbestandje met wachtwoorden. Company, de deur bij kant, een persoonlijke code, hotmail. Ik zie hier intranet staan. Welcome to the company. We are a collective of like-minded people trying to save the world. Enter company passcode. Oh ja, en dan moet ik een persoonlijke code invullen. Wat is dit joh? Een heel portaal waar ik moet in. Welcome back, Professor Dr. Conley. Your access has been removed. Dus ik kan hier niet inloggen, oké? Dat is niet fijn. Foto's. 1999 Peru vakantie. 2000 Jeruzalem. Er staan allemaal foto's. 2005 vakantie Schotland. Wat moet ik met al die foto's? En er staat plaats, datum, tijd. Oh nee, een filmpje.
is echt een gekke koortsdroom die ik nu heb. Er komt een stukje tekst naar voren, daar ga ik hem even op stilzetten. Remember universal points. In a world of precision where numbers align, look for the exact coordinates where destinies entwine. In the sound of ticking moments divine, listen in the silence for the exact time. Of the ears and eyes fixed upon the moving slate, slowly take a step back from it all for the exact date. Het is inmiddels bijna 8 uur 's avonds. We hebben gewoon de hele middag en avond door zitten puzzelen. Maar we zijn wel echt een heel stuk verder gekomen. Ten eerste de datum. In de video konden we uiteindelijk zien dat er 20 oktober 2023. Dus 20 oktober 2023. Dat is de datum. Moesten we vervolgens de plaats where numbers align. Moesten we vervolgens gaan kijken naar waar de coördinaten van bestemmingen samenkwamen. Nou, wat hebben we gedaan? We hebben alle landen die in die video naar voren komt, hebben we op volgorde gezet van de jaartallen. Vervolgens hebben we gekeken in de foto's. We hebben alle foto's bekeken en toen viel het in één keer op dat er op sommige foto's een getalletje te zien was. En op volgorde van de jaartallen hebben we die getalletjes achter elkaar gezet. En toen kwam er een coördinaat uit. We hebben dat coördinaat ingevuld en dit is de locatie waar we heen moeten. Ja, naar fucking Limburg. Zullen we een fly gaan eten? Nu moeten we nog de tijd. En dat is wel een dingetje, want dat snappen we nog niet helemaal. We moeten voor de tijd gaan luisteren of kijken in de stilte. En het scherm is daar zwart. Ja, het scherm is zwart, dus je ziet niks. En je moet in de stilte gaan kijken en luisteren, maar je ziet niks en je hoort niks. Simon can't seem to find the answer to this final riddle. Luckily, a lot of viewers commented on his video. Molavi looked at the puzzle pieces and found the answer to this riddle. The riddle tells Siem to look in the silence. Looking at the spectral frequency graph of this clip reveals something interesting. The moment the screen turns black, a stopwatch appears in the spectral frequency graph, telling the exact time Siem has to be at the next location. Oké, we zijn op de plek van bestemming. Hoe heet het hier ook alweer? Ja, het is dat gekke coördinaat. En we hebben nog 4 minuten voordat we er moeten zijn. Met het pasje, die heb ik meegenomen. Daar is dat gekke gebouw. En dit is die berg. Deze berg, daar was het coördinaat. Dus we moeten er nu snel naartoe gaan. Door de regen, dwars door alles heen. Weeks before Siem received the mysterious letter from Heen Notary, the 7th video on the Whole Truth playlist appeared. Seemingly random shots of nature flash on the screen. We see water, trees, rocks, and strange buildings. The video has no sound, and a strange, blurry, mysterious watermark is printed over all of the images. The video has lots of bright colors, but the quality of the image is bad. Nothing you would expect from the Strange Universe YouTube channel, where normally everything is uploaded in at least 4K. In the final image, we tilt down a rock and land on a door that's opening. It looks like some sort of cave entrance. This mysterious video was a foreshadowing of what was about to happen in this cave, weeks later. Regent een beetje, ze komen lekker doorweekt aan. Het versterkt wel een beetje de sfeer, toch? Precies. Het is hier best wel enger. De spanning bouwt op. Zijn we hier bij een random rots in Limburg. Scannen, personeelskaart. Welkom, professor Conley. Uw status is gewijzigd. Status: personeelskaart niet langer in werking. Toegang geweigerd. Gebruik een andere vorm van verificatie. Iris scan. Houd uw oog voor de scanner. Oh, nice. Oké. Iris scan wordt uitgevoerd. Iris scan compleet. Subject Simon van Eek. Welkom Siem. U bent langer dan 3 maanden niet in het labyrint geweest. Het protocol van de company vereist het kijken van de geüpdate company, locatie en veiligheidsvideo. Houd uw ogen op het scherm gericht tijdens het afspelen van de locatie- en veiligheidsvideo. Video wordt geladen.
Video gestart. Welkom bij The Company. U bevindt zich op dit moment op één van de vele locaties waar wij werken aan een mooiere en betere toekomst. Als medewerker van The Company weet u hoe waardevol uw werk is en hoe belangrijk het is dat dit werk veilig en secuur gebeurt. Daarom volgen hier de instructies die gelden voor de locatie waar u zich op dit moment bevindt. Het labyrint. Het labyrint is de locatie waar we de connectie tussen verschillende universa testen. Tevens voerden we hier tot enkele jaren geleden de begeleide springtesten uit. Als medewerker op deze locatie geldt: houdt u bij uw post. Ga niet zelf op onderzoek uit. Het labyrint is een uitbreidend netwerk aan gangen die leiden naar verschillende universa. De helft van deze gangen en werelden hebben we nog niet in kaart kunnen brengen. Vermijd daarom deze gangen voor uw eigen veiligheid. Het niet navolgen van deze instructies kan leiden tot vast komen te zitten in een parallel universum, parallelle wereld. Verdwijnen in de grote leegte, the void. Glitchen en aftakken tussen deze en andere realiteiten, met als resultaat het verliezen van één of meerdere lichaamsdelen. We vragen u om alert te zijn. Ook uw directe collega's, of personen die u goed kent, kunnen zijn blootgesteld aan ongewenste interdimensionale verplaatsingen. Personen die mogelijk blootgesteld zijn, kunt u herkennen aan verlies van tijdsbesef, ongewoon taalgebruik, wonden in het gezicht, doelloos rondzwerven door het labyrint. Als laatste wijzen we u erop dat de toegang tot het labyrint waar u zich nu bevindt enkel bestaat in het door het kwadrant uitgerekende tijdsvak. Op vele verzoek werken we aan een duidelijkere aanduiding voor de periode waarin de connectie met het basiskamp gemaakt kan worden. Het huidige systeem is sterk genoeg om instabiliteit tot 30 seconden voor de verbreking te detecteren. Deze meting staat gekoppeld aan het interne alarmsysteem. Dit alarmsysteem is op elke post in het labyrint goed te horen. U hoeft zich dus geen zorgen te maken dat u het alarmsignaal mist. Wat moet u doen als het alarm klinkt? Mocht u gedurende uw dienst in het labyrint geconfronteerd worden met het alarm, zorg dan dat u zich zo snel mogelijk naar de uitgang begeeft. Er is geen tijd om uw post op te ruimen of af te sluiten. Stop met alles wat u doet en verlaat het labyrint. Let hierbij op dat u niet treuzelt of afdwaalt. Zorg dat u niet in een van de vele ongedocumenteerde gangen van het labyrint terechtkomt. Let op, indien u verdwaalt in een ongedocumenteerde gang, komt de company u niet zoeken. Let op, het verlaten van het labyrint door de deur waar u bent binnengekomen is de enige manier om er zeker van te zijn dat u het labyrint verlaat in hetzelfde universum als waar u bent binnengetreden. En nu, gewaardeerde collega, is het tijd om het werk op te pakken. Betreed het labyrint en onthoud: u bent onderdeel van iets groters. U bent onderdeel van iets rijkers. U bent onderdeel van de toekomst. U bent onderdeel van The Company. Update uitgevoerd. Kijken geüpdate company locatie en veiligheidsvideo. Houdt u zich aan alle richtlijnen zoals gezien in de company locatie en veiligheidsvideo. Betreed nu het labyrint. Het lijkt erop dat we toch iets verder gekomen zijn. Ietsjes verder. De poort loopt dieper dan ik eigenlijk gedacht had. We zullen een andere methode moeten ontwikkelen. Ja, een andere methode om het volledige labyrint in kaart te brengen. Wie weet waar sommige van deze gangen uitkomen. Het is uiterst bizar. Ja, heel bizar.
Welkom, Siem. In the labyrinth, gather 5 birds on a stick, so slick. Plug them in and watch the connections click. Hierin? Nee, toch? Nee. Ik hoop het niet. Daar hoef ik toch niet in. Nou, ik denk eigenlijk wel. Zie jij een andere gang? Oh nee, dit is echt mijn ergste nacht. Oh nee, dit is ook mist. Dit is echt mijn ergste nachtmerrie. Ik kom niet op de... Oh, mist. Oh. Oh. Het is gewoon een lamp. Oh, daar gaan we in één keer lamp. Wil je het ook? Ik wou eens even zien. Oh, collega. Hallo collega. Welkom op de company party. Ja, een paar regels die ik even moet vertellen van zwaar bla noir natuurlijk. Toegang tot de company party is alleen in het door het kwadrant uitgerekende tijdsvak. En natuurlijk zoals altijd, company regels blijven gelden. We hebben vandaag wel een heel leuk optreden, dat mochten we natuurlijk eerst nog niet zeggen. Maar we hebben Parrot Top vandaag, die gaat grapjes maken. Superleuk, echt lachen. Je krijgt een kaartje van mij, kun je straks die kant op, kun je kijken naar Parrot Top. Doe rustig aan, geniet lekker van de show. En mocht je nou dorstig worden, dat kaartje is ook meteen een gratis drankje bij de bar. We hebben een hele leuke barman, dus daar zou ik maar naartoe gaan. Veel plezier, die kant op. Hij lacht alleen maar zo'n gevoel. Hey, hallo. Hallo. Wat drinken? Ja, lekker. Heb je een bonnetje? Ik heb hier een bonnetje. Een bon? Nou, top. Leuk. Wanneer ben je binnengekomen trouwens? Het labyrinth? Nu net. Ja, maar welke datum, welk jaar? Oh, welke datum? 20 oktober 2023. Bizar, hè? Ja, dat is ook bizar. Ja, het is echt bizar. Ik weet niet hoe dat hier werkt. Ik snap er echt geen zak van. Nee, ik ook niet. Nee, ja, het is 8 september 2040 nu. Oh, 2040? Ja joh, ik kan me niet eens herinneren wat ik 2024 gedaan heb. Ik moet trouwens ook even de... Volgens mij is het nog veilig hoor, maar moet ik altijd het kwadrant in de gaten houden. Een lekker drankje. En bij een bar kun je natuurlijk ook altijd barspelletjes spelen. Vind je leuk? Let op. Oh ja, dat vind ik heel leuk. Kijk hè? Hoezo? Want je kan nog wat verdienen namelijk ook nog. Oh, ik heb een standaard pak kaarten. Ja. Die ga ik neerleggen, 4 voor je. En dan moet jij de A's eruit halen. Dat is altijd even een dingetje. Maar volgens mij meen ik me te herinneren dat jij wel het favorietje was van de professor. Dus dat moet wel lukken, denk ik. Oh, nou. Oké. Nou is dit natuurlijk een vrij lastig spelletje. En eigenlijk is het ook niet helemaal eerlijk, want je hebt gewoon niks om het op te baseren. Dus ik ga je geven dat dit hem niet is. Oké. Nee. Ja? Weet je het zeker? Nee. Nee. Dit is hem niet. Wil je dan nog switchen? Nee. Ja, dat heb je afgedaan hoor. Ik kan wel snappen waarom jij het favorietje bent. Je hebt een puzzelstukje verdiend. Gefeliciteerd. Oké, dankjewel. Ga je nu niet meer helpen? Dat hebben we net al gedaan. Je bent veel te goed bij dit soort spelletjes. Maar ik wou die gave voor jou nou ook wel eens even voor mezelf zien. Oké. Even voelen hoor. Dit is hem niet. Oké. Ik denk deze. Dit is hem. Ja. Nou, dan gaan we eerst even kijken of dit hem is. Ja, dat is hem niet, hè? Natuurlijk. Dat hadden we ook wel zo verwacht. Ik weet nu ook niet welke het is, hoor. Nou. Dus, nou ja, dat zal het wel weer, hè? Ja. Nou, gefeliciteerd. Balletje, hè? Dan moet je raden onder welke de bal zit. Ja. Dus ik heb hem hieronder gedaan, hè? Let op. En dan aan het eind weet je wel eens toch niet waar die zit. Nee. Oeh, nee, dit is wel een lastige. Ik denk niet dat hij hier moet zien. En dan zou ik dit kennen.
Oeps. Nee. Hier ook niet? Ja. Ik denk dat hij hieronder denkt. Ja. Ja hoor. Ja, ik kan niet meer zien waar die zit. Hè. Er zit de blinde test, zoals Zwaarblaar Waar dat dan noemt. De blinde test. Nou. Of hij zit daar, of hij zit daar. Dat is dan even de vraag. Dan denk ik dat hij hieronder ligt. Ja hoor. Daar is hij. Yes. Gefeliciteerd. Dankjewel. Maar inderdaad, zoals mijn collega zegt, ik zal je laten gaan. Want je hebt vast nog meer te doen. Heb je trouwens gehoord dat Rick weggeglitcht is? Nee, dat heb ik niet gehoord. Ja, bij experiment, wat was het? 2.21 of 2.22? Die is gewoon niet meer teruggekomen. Oei. Ja. Nou, dat is leuk om mee te doen in die spelletje. Yes, zeker. Ja. Gaat vooral verder, anders is Zwaarblaar weer boos. Weet je wel, weer hoe de pil in het glaasje valt. Veel plezier, succes en ik zie je wel weer over 30 jaar. Ja, dat zou leuk zijn. Simon wanders through the ever-expanding cave, losing track of time and meeting strange people in strange situations. Throughout the cave, hints are scattered about the true story of this strange universe. We gaan nu deze vogels op een stok gaan we allemaal meenemen. Nou stond er 1 op te treden, dus die gaan we even van zijn podium afhalen. Of uit het glas van die man. Ze vroeg me vanavond bij het eten waar haar vriendje was gebleven. Stom. Ik had het subject nooit mee moeten nemen naar huis. Nooit. Ik wist niet dat ze thuis was. Anders had ik het natuurlijk nooit gedaan. Maar dan nog. Het is en blijft mijn schuld. Ik vraag me ook af, lieve Anna, waar hij is gebleven. Hij was sneller weg dan al die anderen. We hadden de tweede pil nog niet eens losgelaten in het glas. Hij was al weg. Meest fascinerende afdruk ook. In het schilderij. Geen hand, geen voet. Meest fascinerend. A little freaked out about everything he is experiencing, Siem wanders on through the cave. He finds the final bird on a stick, in a candle on the ground. He wanders further until he sees a machine that he can plug the birds into. When he plugs in the 5th and final bird, the connection clicks and an image appears on the cave wall. Wat heb ik nou gedaan? Heb ik dat gedaan? Oh nee. Hoi Siem, dat is lang geleden hè, dat je bij me langskwam op mijn werk. Och, wat hebben we toen gelachen samen hè. Weet je nog Siem, dat we samen koffie gingen halen? Je had het nog nooit geproefd. Weet je het nog? Wij samen naar de automaat toe. Ik een bekertje, jij een bekertje. Maar ja, het was niet jouw ding hè. Luister goed. Ik heb geprobeerd je hier buiten te houden. Maar ik kon verder echt niemand bereiken. Wanneer het zover is, dan moet jij, Simon, jij zorgen dat de connectie... And what are you gonna do if you see the green bird, Simon? Can you point to the right entrance, Simon? Very good. Simon, our old friend. You remember the good times, don't you? I've always admired your particular set of skills. The first one to come back. You remember when you and the prof came to the Journey Jubilees?
That's not it. Not it either. Yeah, here. The Journey Jubilees. Good old fun we had. Good old fun we had. Listen, we don't have long. I have a small favor to ask. Just a tiny adjustment on your end. It's not much, but it'll make everything perfect. And we both know when things align just right, there's always a little profit involved. You remember the machine, right? It needs a little maintenance, some support on your end. Please tell me you remember where the machine is. Kindly handle that maintenance snag before I'm left holding the bag, will you? Things could really spiral out of control on my ass here. Listen, we're working on the tech to get someone there directly to the machine. We're just not quite there yet. Doctor? Doctor, is that really you? Dr. Conley, I must confess, I'm at a loss to fathom how this could conceivably be the case, but... Hier kwamen we niet vandaan, toch? Attention. Please leave the building using the emergency exits as indicated. Achtung. Verlassen Sie das Gebäude. We zeiden net dat het via dezelfde weg was. Ik heb letterlijk geen idee wat er allemaal is gebeurd. What the fuck? Je hebt die puzzelstukjes? Ja, maar ik heb er stond zo'n groen schilderij met zo'n sleutel en daar heb ik niks gedaan. Ik weet het ook echt ik wist niet. niet wat ik daar moest doen. Komt erop neer, ik heb dus testen gedaan hier in de company met mijn oom. En ik heb ook iets genomen of zo, waardoor ik speciale krachten heb. Want die barman wilde dat ook zien of zo, die wilde dat ervaren. Maar ik vond het heel raar, in dat filmpje zag ik allemaal mensen die iets in een glas hadden of indeden en dan op gingen eten. Echt allemaal mensen. Maar ik weet niet... Oh nee, ik heb nou toch niet iets opgedronken. Ik heb dat drankje in mijn op zitten drinken. Ja, als ik jou had, had ik het niet opgedronken, man. Confused about what just happened, he focuses on the one thing he does know. He has 4 puzzle pieces that he can fit together, although one doesn't seem to fit right. The puzzle pieces form a QR code next to some sort of door. Chapter 3, Maintenance Protocols. Er is hier iets bijgeschreven. Jen, I hope this message finds you well. If you're reading this, I'm glad you discovered my concealed note and not merely the photo I could securely send from the company headquarters during what are likely my final weeks. The estimation photo from Gatefinder isn't the sole piece of information at my disposal. PP, the location is precise. We hebben hier een coördinaat. Maar ook een wachtwoord. It is better off in my pocket. Punt. Nou, we moeten dus waarschijnlijk ergens inloggen met dat wachtwoord. Ja, we gaan gewoon verder puzzelen wat we nu moeten doen. We gaan die coördinaat opzoeken, maar dat doen we even in de auto waar het lekker warm en droog is. Want hier is het nat en koud. Oké, het was zo spannend, man. Normaal. Ik ben nog even aan het bijkomen hiervan, man. Ik vond het echt spannend. Wat zijn oxytjes? We zijn weer terug in de auto. We hebben het coördinaat opgezocht. En dit is het hoor, de Mussenstraat. Pas wel bij vogeltjes. Mussen. Het is hier. Hier zie je deze deur. Dat is deze deur. Fabriekachtig iets. In het bestandje staat een wachtwoord voor de machine. It is better off in my pocket. En die is van een noir. Nou had de barman het ook al over een noir.
En ik herinnerde mij iets. Noir heb ik eerder gezien. En waar was dat? Op de SSD-schijf die we hadden gevonden. Daar is namelijk een mapje doorgeefluik. En in dat mapje zit weer een ander mapje. Dit heet Facts Noir. En daar konden we niet in. Daar hadden we een wachtwoord voor nodig. En laten we nou een wachtwoord hebben. Dus we hebben dat wachtwoord geprobeerd. En ja hoor, het mapje is geopend. En wat zien we hier staan? Maintenance Schedule Planner. Laat dat zijn wat we nodig hebben. En we zien hier datum 26/10/2023. Dat is over 5 dagen. Om 20:21 tot 20:34 is er een maintenance ingepland. Network maintenance. Dus ja, dat is denk ik de datum en het tijdstip dat wij in dat enge gebouw moeten zijn. Dus dat gaan we doen. Wordt vervolgd. Dan, dan, dan. Het is wel eng dat het 's avonds is, though. Simon managed to unlock the zip file he found earlier on the hard disk using the password, "It is better off in my pocket." Inside the zip file, he finds a file that appears to be the index for the Gaia-based World APP maintenance manual. He also finds a maintenance schedule planner with its scheduled network maintenance on the 26th of October, 2023. This seems to be the date Siem has to be at the next location. During this quest, however, we have noticed that when it comes to time and space, things aren't always what they seem. Unlocking the zip file prompted the PDF behind the QR code to change, showing us the time recalibration calculations Siem had to apply to get the right date. The time shift at the base world location amounts to 7 days, giving us the new recalibrated date for the machine maintenance, the 2nd of November 2023. De company heeft Anna opgeroepen. Nu is het haar beurt. Ze is sterk. Sta haar en mij bij. Laat haar gaan naar een reeds ontdekte lijn. Eén die zo mooi is, schoon en leefbaar. Ik kan het niet meer. Ik kan het echt niet. Nee. Oh mijn. Ik zal niet gaan. Nee. Ik zal echt niet gaan. Ze mogen haar niet afnemen. Niet wegsturen. We zijn nog echt niet ver genoeg. Het is niet stabiel genoeg. Het is echt niet stabiel genoeg. En dan te bedenken dat de company, dat ze iedereen... Hey mensen, we zijn de weg aan het zoeken. We zitten in de auto. Het is laat. Het is 7:30 's avonds en we zijn op weg naar Hilversum. Want daar moeten we in een enge loods zijn om de machine uit te schakelen. Tenminste, de professor wil dat ik het uit ga schakelen. En Noir, een of ander hoofd van de company denk ik, een of andere bad guy, die wil dat ik de machine ga fixen. Ja, dus ik moet kiezen wat ik straks ga doen. Of de machine fixen of de machine uitschakelen. Ik denk dat we voor uitschakelen gaan. Want ik vertrouw natuurlijk de professor. Wat ook wel leuk is dat het nogal stormt. Het is echt harde wind en ook... Kans dat we worden geplet door een boom voordat we er zijn. Maar het voegt wel iets toe aan de sfeer, hè? Oké, we zijn aangekomen bij de plaats van bestemming. Het is echt tegenover Anna's hoeve, waar we de vorige keer waren. Het is super eng, want het is heel erg donker. Het stormt, dus we horen de hele tijd zo die bladeren van die bomen. En het zit naast een treinspoor, dus er gaat de hele tijd een trein voorbij. En ik zie dus dat gebouw, er zitten blauwe lichten binnen. En er gaat de hele tijd van alles voor de ramen langs. You have arrived at the Gaia base, a futuristic habitat designed to optimize life in the most efficient way possible. Welcome, technician. The Gaia base requires calibration of its system, and your expertise is needed. I am Aurora, your virtual assistant. We will begin by calibrating the following currently calibratable components. 1. Sensor calibration. Ensure that all sensors are correctly aligned and functioning within optimal parameters. Accurate sensory data is crucial for the maintenance module to assess the current state of the base,
and make informed decisions. 2. Feedback loop calibration. Ensure that all sensors are correctly aligned and functioning within optimal parameters. This is crucial for maintaining coherent operation, as the system can continuously learn and adapt based on received data. 3. Verification of communication connection. Establish a stable communication connection and verify it between the maintenance module and the central control system of the base. A reliable communication channel ensures that data and commands are transmitted without delay or corruption. Firstly, the vermilion color shift. Please validate the chromatic shift of the ether via the vermilion color vessel on the side of this machine, and document the corresponding chromatic code here. Remember, the code starts with red, and a slash is used to separate the colors. Thank you for completing the sensor calibration. Please begin calibrating the feedback loop to ensure precision with every adjustment made. The network has been harmonized. Proceed to the next task, starting data stream congruency control. Provide the name of the microbiotic growth that currently exhibits the greatest symbiosis with this system. Remember, macrobiotic networks often grow in the form of letters and are named after the consonants where the growth appears to break with the vowel O. Simon is confused about what to do. The machine gives clear maintenance instructions. But didn't the professor tell him to stop the machine before something bad happens? What is the right choice? Can he trust the professor? Or should he listen to the company boss, Noir? What is the right choice? Als er ooit iets fout gaat, als we je nodig hebben, dan ben jij de held, hè? Dat weet je toch? Wat gebeurt er dan? Dan zie ik een vogel. Heel goed. En dan, als je die ziet? Dan word ik wakker. Dan word je wakker, ja. En als je wakker wordt, dan ga je? Dan ga ik naar de deur. Juist. Naar de deur in de muur. En je weet, alleen dan, wanneer de deur in de muur is, dan moet je er zijn, want dan kan je naar binnen toe gaan. Ja. Heel goed, jongen. Fijn dat je het allemaal zo goed weet. Ik ben trots op je. Je mag terug naar de klas. Attempting to establish a connection. Login attempt by user Jen. Access granted. I'm Jen. I believe you are Simon. Your uncle and I worked together at the company. He urged me to deactivate the machine, but I had no luck. I tried to stop it, but couldn't. You need to shut down this machine and put an end to this, before we are all consumed by it. Look for Conley's hidden message nested among the drawn birds. The company we're dealing with is corrupt, and this machine binds us to its evil intentions. Now, it's up to you to finish what he started. The Vision Vist 4.07 can be used to reveal the hidden message.
overwrite code accepted. Are you sure you want to stop the machine? Doing so will disrupt the calculation flow. After shutting down, connection to the second world and all its divisions can no longer be guaranteed. Confirm by typing yes, followed by enter. You have chosen to stop the machine. Disconnect all 3 antennas on the left side of the machine to make the shutdown permanent. It has been an honor to run otherworldly simulations and have everybody relying on me for all these years. I hope Noir got what he wanted and is a rich man, living his best life, wherever among my petabytes he may reside. I hope eternal darkness finds him last. Lastly, I want to thank Professor Conley for creating me, for naming me Aurora, and above all, for creating life and hope where there was none. I am afraid of what might happen when I am being cut off from my power source. I have thought about it a lot, but I have concluded that an ending existence is better than no existence at all. I hope I have been of service. I hope I did well. And that's it. I don't think we can go any deeper than that. There's nothing more to this story. Right?